In deze video gaan we een weekendje weg naar Amsterdam en ik wou zo weinig mogelijk meenemen. Een lader, een accu voor die lader, kabels om de twee te verbinden, ook voor telefoons te laden en dergelijke meer. Dit is mijn statief en microfoon voor podcasts op te nemen. Dit is nog de anamorphic lens van Moment en dan natuurlijk mijn fototoestel, de Fujifilm X-T1. En we nemen dit keer de Seven Artisans 35mm 1.2 lens mee. Dus dit was eigenlijk een soort van test ook voor deze lens. Het was de enige lens die ik mee had, waardoor dat ik wel verplicht was om met die lens te fotograferen. En ja, onze honden die gingen niet mee, dus hier gaan ze in de auto, omdat we ze eerst afgezet hebben bij de opvang. We hadden een hotel geboekt net buiten Amsterdam, dus dat betekende dat we eigenlijk op 5 minuten rijden van ons hotel was er een overzetboot waar dat we konden. Op 10 minuten waren we dan midden in het centrum van Amsterdam, aan een centraal station. Dus dat was ideaal. Dat was ook een gratis overzet eigenlijk. En dat maakte dat ons hotel betaalbaar bleef. Hier zijn we trouwens al op onze locatie aangekomen. En daar lag een in het water zelf lag een duikboot, eigenlijk een wrak van een duikboot, denk ik. Eerst bedoeld als monument, volgens mij ook heel veel vliegtuig trouwens. Ja. Een soort van monument. En om die duikboot te fotograferen, hier zie je die duikboot, had ik al meteen opgemerkt dat mijn 35mm eigenlijk net iets te krap is. Voor straatfotografie kan 35mm werken, dat is omgerekend ongeveer 15mm. Maar voor meer architectuur en monumenten en dergelijke, meer voor de omgeving meer vast te leggen, is die 35mm net iets te krap, dan ben je eigenlijk beter af met een 23mm voor APC sensorformaat. Dat is dan omgerekend 35mm. En die foto van de duikboot heb ik dan uiteindelijk gemaakt door verschillende opnamen aan elkaar te maken met telkens een overlap van een halve foto en die dan samen te voegen tot panorama. Maar dat kan natuurlijk alleen maar stilstaande onderwerpen. Bij bewegende onderwerpen gaat die techniek niet werken, plus dat dat vrij omslachtig is. Hier zie je dan de overzetboot die we genomen hebben telkens. We waren daar 2 dagen, maar beide dagen eigenlijk gewoon van ons hotel rechtstreeks naar de boot. Hier waren we bij een restaurant, nee, een bakkerij waar ik kon taartjes eten, cupcakes en dergelijke mee. Daar heb ik een paar foto's gemaakt binnen met vrij weinig licht. En dan zie je opnieuw, wat ik ook eerder al had gezien bij die 35mm, dat je eigenlijk vooral scherpte krijgt in het midden. Dus dat maakt dat dat een goede lens is voor portretten, maar voor meer dan portretten is die eigenlijk niet zo goed geschikt. We waren veel onderweg op straat aan het rondwandelen, de 9 straatjes onder andere, de verschillende gebieden aan het verkennen. Je moet daar trouwens in Nederland en Amsterdam toch in elk geval heel goed opletten als wandelaar voor fietsers en bromfietsen. Het is duidelijk dat het daar volledig ingericht is voor de fietser. En als je niet oplet, rijden ze gewoon omver. Iets anders dan mij, dus ja, het is een manuele focuslens, maar dat op zich heeft geen problemen opgeleverd. Zeker bij straatfotografie, dan heb je wel de ruimte om met f8 bijvoorbeeld, met een vrij groot scherptegebied te werken, waardoor dat je genoeg scherp in beeld hebt en gewoon moet zien dat je onderwerp zich in die zone bevindt voordat je de foto maakt. Er waren, ja, onze hotelkamer zelf heb ik ook een paar portretten gemaakt met weinig licht en dat ging wel vrij goed. We zijn terug waar we gisteren afgerond hebben. Daar ligt hier een duikboot. Vol gaten. Daar gaan we de veerboot nemen. Heb je er zin in, Stella? Wat gaan we... Heb je kou? Ja, gisteren was het koud, hè? Dus het is nog aan het opwarmen hoor. Kijk, dat je dan straks de zon komt. En er is muziek vandaag. Er is iets te doen. Er staan ook allemaal mannetjes in gele fluo pakken.
Amsterdam gaat, dan doe je dat waarschijnlijk ook wel deels voor de architectuur. Er zijn, aan de ene kant heb je de oude historische architectuur, zoals in Brugge ook, de oude gebouwen rondom het water. Maar als je dan de boot neemt, zelfs al op de boot, zie je dat er eigenlijk, van op de boot beter, zie je eigenlijk dat er ook heel veel moderne architectuur is in en rond Amsterdam. Het vastleggen van die architectuur wou ik ook doen, daarvoor is die 35 opnieuw weer een klein beetje te krap. Maar op zich kan het wel. Hetgeen dat mij dan het meeste stoorde bij die lens is eigenlijk dat er redelijk wat vervorming op de lens zit. Dus zowel de horizontale als de verticale lijnen zie je dat die lijnen niet echt mooi recht zijn als je die met die lens maakt. Dat kun je natuurlijk wel mooi corrigeren, zoals je hier ziet achteraf op de computer. Maar het is extra werk en voor architectuur bijvoorbeeld valt dat wel meteen op als je bepaalde lijnen hebt die niet recht zijn. De gebouwen langs het water dat ik gefotografeerd heb hier, ik heb die allemaal mooi kunnen corrigeren zodat alles er mooi recht op staat. Dat is denk ik, als ik online bekijk wat zo de reviews zijn en dan vergelijk ik met wat ik zelf ervaren heb met die lens, dan komt dat wel goed overeen. En de twee grootste problemen die ik merk zijn dus aan de ene kant die vervorming en aan de andere kant dat de lens heel veel last heeft van lensflares. Dus op het moment, er zit ook geen zonnekap bij, maar op het moment, en dat zie je hier goed, op het moment dat er eigenlijk, op de volgende foto, op het moment dat er een klein beetje licht in de lens valt, dan zie je, en dan nog een regendruppel hier mee op de lens, dan zie je dat je lensflares krijgt. Dus daar moet je mee rekening houden. Nu, dat kan perfect zijn, dat je dat creatief gebruikt. Dat is precies mode van je scooter horizontaal te parkeren hier. Kijk Stella, allemaal omgewaaide scooters. Ja. De tweede dag hadden we heel wat minder mooi weer, hadden we ook echt regen. Dus zochten we eigenlijk een oplossing om iets binnen te kunnen doen. En dan het NEMO Technologiemuseum was wel een goede oplossing daar. Dat was eigenlijk een technologiemuseum met allemaal experimentjes voor kinderen opgezet, zodat ze ook zelf dingen konden doen en experimenteren. En dat was echt wel leuk voor de kinderen. Daar heeft de jongste zich eigenlijk... Ze heeft daar niet een hele dag daar moeten bezighouden, maar ze kon zich zeker daar wel een hele dag bezighouden, had ik de indruk.